Het is 4 uur, goeiemiddag en welkom bij Jood. De F-16's van de Ljouwerte vleenbasis moeten heel iets vaker Russische vleentuigen onderscheppen. Waans die waren er nog taststellen stuurt naar 2 bommenwerpers op zo'n 200 kilometer noordelijk van de Watereilanden. Dit binnen beelden van de helmcamera van een van de F-16-piloten die de Russische Tupolevs onderschepte. Het is net de eerste keer dat de Russen haar in het Europese luchtruim litten met harde bommenwerpers. Na het vallen van de muur was eigenlijk de Koude Oorlog een beetje tot het einde gekomen. We hebben ook gezien dat er geen vluchten meer waren van Russische vliegtuigen. De afgelopen jaren zien we dat de intensiteit weer zijn toegenomen. En dit jaar hebben we er al uiteindelijk alweer 4 gehad. Waarbij we Russische vliegtuigen tot ver in ons verantwoordelijkheidsgebied hebben geïntercepteerd. Nou, het zal alle keer een eindje opvliegen hebben binnen de Russen vierde begelaat door Engelse piloten. Het is net duidelijk dat de Russische piloten haar een verzint hebben. Het is on defensie om u te vinden waarom ze hier hield niet komen. De organisatie van Sail Haans in 2014 in de Kleervaart. De Tallship Races in juli 2014 werden een groot evenement. Nou, wat opstartmoeilijkheden binnen de financiën nog zo goed als roem. Als uitraap is deze dagen de bark Europa te gast in Haans. Het is open voor het publiek. Voor de organisatie wichtig om zulke skippen de komende jaren naar Haans te krijgen, om tallships bekend te maken bij rederijen. De Europa viert zijn 100-jarig bestaan dit jaar. Voor Sail Haans is het wichtig dat zo'n bekend schip de stad onderdocht. Er komen nog een hoop tallships naar Haast. We hebben de Thalassa al Hond en de Standaard. En op die manier beweegt de kapiteins om deze kant op te komen. En dat is echt de bedoeling. We hebben een tallships friendly port, zo heet het, Zimburg. De Europa is morgen nog open voor het publiek en ik in 2014 onwezig bij het Sail-evenement. Het nieuwe, strangere koffieshopbeleid van de gemeente Ljouwert luidt onder vuur. Nevens de advocaat van koffieshop Flower Power onder het Ruterskwartier is het gemeentelijk beleid net rechtmatig. De gemeente wil de koffieshop 3 maanden sluiten omdat de politie bij een controle een minderjarige in de zaak ontroffen had. De advocaat vindt de maatregel te vier gaan. De rechter boegt hem naar oor en takkenwieke vreed is de uitspraak. De voetbalvrouw had juist de jongeman machtig het naam van Frits Korbach. In het Cambuurstadion in Ljouwert wie een betinkingsbijeenkomst van de markante voetbaltrainer. Korbach verstoor onder gevolgen van keelkanker. Lietse 2000 collega's, spelers, bestuursleden en supporters van clubs die de oud-trainer actief wie nemen de moeite om naar Ljouwert te komen. Onder haren Leo Beenhakker, Jaap Stam, Paul Bosveld en ik Fouke Boy. De markante trainer is in een iepenkiste in de zakenclub opbieren. Er wienen geen afspraken. De naaste familie van Korbach wie wel aanwezig in het stadion. Wat het woord kon een condoleanceregister tekenen. Korbach is jood in beslettenkring cremeerd. Sportclub Heerenveen had verdediger Ramon Zomer onlutsen. De 28-jarige centrale verdediger komt oer van NEC uit Nijmegen en het direct spelen voor FC Twente. Zomer is botnedig, want de achterste linie van de Veensters maakt het al lange tijd geen betrouwbare indruk. Ja, ze zochten versterking in de defensie, dus toen zijn ze bij mij uitgekomen. En dat is voor mij een compliment als je 3 jaar bij NEC gespeeld hebt. En daarom zijn ze bij mij gekomen, denk ik. Ramon Zomer tekent een contract voor 3 jaar. En verder had Heerenveen het contract van Igor Djuric ontboen. De Servische verdediger is nevens de leiding van de club net goed genoeg. Geen groot feest, maar gewoon een leuk optreden liek als altijd. Dit weekend viert de jongende kroegbaas Hessel van Skielge een jubileum. In 40 jaar speelde de bekende Skielger maar liefst 9000 keer voor zijn gasten. Een groot jubileumconcert zit er eerst net weer in. Al speelde Hessel in het verliezen Sail, Nos Ahoy, Tialf en de Heineken Music Hall wel plat. Die hele concertenbusiness, dat is allemaal gekaapt door jongens die daar graf geld aan willen verdienen. En dat is de laatste keer dat wij een Heineken Music Hall speelden, voelde ik dat al. In verband met het jubileum liet Hessel wel een autobiografie schreeuwen over zijn lippen. Zijn vrienden komen daarin onder het woord en vanzelf stiert het eiland Skielge centraal. En dan krijgen we mij nog de waarsverwachting. Vannacht is het rustig en vrij helder waar. Het is tussen de 8 en de 11 graden en er is kans op mist. En het weekend is het mooi simmerwaar. Morgen in ieder geval een soort zinnen en 24 graden. En dit is het nieuws van Vreed 19 augustus. Langere reportages, Kirchen om 6 uur. Graag ondadelijks van Alvest een offelijk weekend.